Bij de tentoonstelling Zonder Boer Geen Voer werden verschillende activiteiten georganiseerd, waaronder deze streekmarkt. Waar een aantal agrariërs uit de omgeving hun producten tentoonstelden. De mensen lieten proeven en uitleg gaven over het product. Er was ook een mogelijkheid voor het kopen van een knapzak met een lot en een flesje Brabantwater. Dat was wel nodig met dit warme weer. Zaten in de knapzak nog waardebonnen die men op de markt kon inleveren. Bij de aardappelboer een kilo aardappelen. Bij de groenteboer twee uien en een zakje wortelen. En bij de stand van Campina een fristie of chocomel. Ook kon men veel producten proeven. Bij de aardappelboer kreeg je friet. Bij de varkensboer een stukje worst. En bij de melkveehouder een stukje kaas. Goed gedaan hoor. 143. Daar was hij.